Dit is het archief van Omroep Friesland met de banden stenen van de televisieuitsturingen. Daar heim dit hele weekend al niet zien. Daar show hem nog even nee. Het archief wordt intussen digitaliseerd, daar kunnen we optimaler gebruik van maken. In Sjogeno op Peerske Manje is dat wel aardig één film. Één moele. 2 talen. Ja, ik ben van begin al in het boerderij gekomen. Ik ben om 13 hier. Van de squalbank aan ouders. Dat is wel een tijd, ik moet zeggen, dat ze net ouder ben en dan al in het bedrijf, dat ligt er net bij staat. Maar daar ben ik gelukkig net meer in. Ik ben nu in een papierfabriek in Friesland. En dat laat dus heel los. Kunt u nog een beetje volgen? Ja, dat is wel heel los als het boerenwerk vanzelf. Ja. Het is ploegendienst meer. Dat komt de niks op ons werk dient, dus dat net dient is er gewoon een orenploeg die erin valt. Ja. Ik zal even voorstellen, dit is mijn boerman Dijkstra. En we wonen hier samen in Cubaert sinds kort, want ik ben een zogenaamde teruggekeerde Fries. Maar dat boerenbedrijf dat was vroeger natuurlijk wel heel anders dan het tegenwoordig is. Ja, zeker. Dat was zeker heel anders. Toen ging het alles met de hand. Dat gaat nu allemaal machinaal, hè. Dat is ook zo met het mest uitdraaien. Uit de staalweg eerst op een hoop. Het dongje. Ja, het zijn niet op de dongje. Ja, nou dat... ik weet er helft van, maar... Ja, als ik jaar hoe dat jij iets weer, dan weer het wel een heel hoor tijd is nou. Want ik hoop uit een skipperslagen, dan weet ik er zelf net een soort van. Maar het weer net noffelijk leven met gewoon al je nee, die mensen moesten altijd maar omwaren hoe je. Kunt u het allemaal zo volgen? Elko, is het een auto? Ja. Waar is dit een auto? Weren. Waar? In Vlouwen? Ja. Nee, Pediek toch? Diek. Ja, Pediek. Diek een vlommer. Een brommer op Pediek? Ja. Waar is een brommer? Mooi. Mooi. Schaap. Stier. Paard. Hinder. Melk. Melken. Brood. Bal. Kaas. Vlees. Aardappels. Jeppels. Boontjes. Boontjes. Dit nemen we boertje. Dan gaan zien dat er nog eens een tuchje zit. Mijn zoon die is nog aan het schoffelen. Zit net vol meer in. Maar ach, met dit mooie waar, alles wat je omschoffelen is ik waai. Wij wonen hier wel enigszins afgelegen, maar de wegen zijn goed. En we lezen nogal geregeld de krant. En de radio luisteren we wel naar. Ik heb geen enkel moment, wanneer ik in gesprek ben met een ander, dat ik daar bij mezelf denk, nou, je loopt achter. Heb je ook televisie? Nee, geen televisie. Dus ben die heb ik geen verlet van televisie. Vreeg ik net om. Dus ben een lijstensoort. Bij ons in de huishouding met een heel soort lijsten. En uw ondervinding is ik dat ik wat de taal, ik wat de Nederlandse taal onbelangrijk, dat ik het taal eigen, dat ik meestal zo goed mij op peil bloot. Tenminste, dat is uw idee, als bij de televisie. Dus ben we opvangen op een lege squallen hier in het Friesk. En de eerste beide hier en dan werd dat onderjocht, het onderwijs, ik jong in het Friesk. En als je op de oude jong komen, dan is het opvallend hoe spontaan en hoe vrij uit die opsteltjes binnen van die band.
En als ik dat vergelijk met hoe wij zelf op school kwamen, dan is dat een verschil als van nacht en dag. Huis opsteltje wie zo stief als een peel. Wij wisten net hoe we er mee moesten. En deze bij hem praten en vertellen in haar eigen denken. En daar wij uit in haar eigen taal. De grote school na het kleine thuis. Een nogal ingrijpende overgang als het Fries je moederstaal is. Maar ja, wat bereik je later met Fries, zegt je moeder. Je hebt recht op Nederlands onderwijs. En dan zul je het hebben ook. Nou, daar komen ze dan. De Hollanders. De centrale overheid. De kerk. De macht. De wet. De taalmacht. In 3 eeuwen is dat zo gegaan. En intussen moest het Fries zich maar zien te redden. En ze blijven komen. De plannenmakers. De toeristen. En toen de dijk er was, was het hek helemaal van de dam. Goedemorgen, het is 6 uur, de markt kan beginnen. Ja, u spreekt met het Fries Rundveestamboek, afdeling export. Jazeker meneer. U wilt weten of een hulleboekmoeder toegestaan is voor export naar Marokko. Een ogenblik. Maar wij best uitvieren naar Marokko werd de hulleboek Beb inzet. Een hulleboek Beb inzet? Nee, de men mij wel hulleboeken werden, van Marokko. De men mag hulleboeken werden, ja. Ja meneer, de moeder mag een hulleboeker zijn. Ja? Nee, grootmoeder is dan automatisch toegestaan, maar moeder mag dus hulpboek zijn van Marokko. Ja, tot die dienst. Dag meneer. Bedankt. En tot ziens, hè? Hoi. Ja, zo jij het hier, hè? Dan hebben we een Friese klant en dan weer een Hollandse klant en nog het rent hier al aan. We hebben van alles te keer. Je kan hier alles krijgen, het kan niks schelen wat. Zo, dan moest je vroeger eens komen. Zo. En ja, je leren blijft wel de ene die praat Fries en de andere praat Hollands en dan hebben we er goed bij nou die, ja, zo'n Duitsers had. Zo. Maar ja, je kan je er maar rijden, tenminste je rijden je er maar. Komt er wel eens wat nu vooruit, maar ze kent die in elk geval verstaan. Ja, vind je ook net, ja? Zo? Het went van wat, nou? Is het zo? Dat was ik net maar. Wij gaan al zo lang best. Ja, dan lees dan leert het van wat, nou? Zou jij dat hier in Friesland, nou? Alleen ik de Friese taal, ja, daar kom je net zo aan, nou. Oh, dat is Andries. Nou, Andries, ja, dat wist ook ik, hè? Wat zoekt hij, jongen? Hè? Een poesje, poesmatica. Wij de gerre in een wutleeskepen cirkel. Roemte van leefde. Wij spegelen in buigende veiligheid. De tere dream springt iepen op de scherpe diggels van de werkelijkheid.
En aan de einder van mijn langste dronk je de verlette vlammen van de Ierse mens. Operatie vers. En een Fries vers op de nuchtere maag valt er altijd in. Ja. 105. Van wie is dat nummer? Ja. Inlichtingen? Wacht maar. Sissy ook maar. Gaat het zo beter? Wel, ja, het Nederlands is echt zo moeilijk. Je draait een nummer in Amsterdam. En dan krijg je... Wat krijg je erop? Ik heb zelf de regel in huis dat er of goed Nederlands of goed Fries wordt gesproken, maar niet de hele boel door elkaar heen. Het eist natuurlijk wel een bepaalde opmerkzaamheid, een bepaalde vorming, een bepaald taalgevoel om deze dingen uit elkaar te kunnen houden. En dat kan je niet van iedereen eisen. Ik voel mij als iemand die bijna is om uitens van dag tot dag, voel ik mij lokkig dat ik hier bij je mag. In dit land, met deze mensen, met deze lands douwen en ik met deze taal. Ik zou nooit naar een oorplak daar willen. Ik ben tevreden, blij en dankbaar. Tevreden, blij en dankbaar. Friesland opgestoten in de vaart der volkeren. Als het intussen dan maar niet zijn eigen gezicht verliest. De boer van gisteren, zoals mijn buurman Dijkstra, werkt nu in de fabriek. Zo gaat dat in Nederland. In zijn vrije tijd is hij dan Fries met de Friezen. Smoek. Smoek. Nee? Smoek, jawel, dat is gezellig. Gezellig? Ja. Hè? Is het hier gezellig? Ja, dat is nu wel, ja. Okay. Het is smoekje, ja. Nee, voor mij niet. Twee talen, is dat een probleem? Nee, helemaal geen probleem. Nee, ik ben er als klein kind mee opgegroeid. Thuis praten we Fries en op school is het gewoon Hollands. Wat denken jullie van de tweetaligheid? Wat? Over Fries en tweetaligheid, wat denken jullie ervan? Spraakgebrek. Tweetaligheid is wel zo leuk. Vindt u wel zo leuk? Ja, we blijven. Fries moeten blijven. Tweetaligheid is wel zo leuk. Vindt u wel zo leuk? Ja, we blijven. Fries moeten blijven. Dit is het zwart van Grote Pier. Dat wie een boer uit Kim zit en die hier lijst van vreemde troepen. En die had er mooi orenboeren het loon uitjagen, dus Friesland uit. En toen is hij weer gewoon boerengang. En ja, maar is er niks van waar? nou, er staat bot in de boekjes en ik denk wel dat het mooi hier is. En dan had er hees misschien dit zwart ik broekt. Want dit mooi, met twee handen. Met twee handen? Ja, dit is een twee-hand zwart. Nou, wat kan je dat dan zien? Dat een tweehands... Nou, dat kan je nooit met één hand beet houden, dat kan je nooit meer op Zuzen aan de poppen, is bensje leidt in de groepen. Hij en mem zijn vier van hoes, die kennen haar net beroepen. Nou, toen je voor de eerste keer kwam toen, voor jou dus, dat je voor het eerst bent, toen voelde ik me ergens verschrikkelijk al. Want ik schrok er gewoon van dat de mensen aan abnormale smaken ging, wat kleuren betreft. Daarom, het helder het helder dat soms de mensen aan het wanken gewoon. En toen ben ik het helemaal niet wend.
zulke kleuren, wat grotendeels in hout is daar. Houten wonen en dan komt ze hier zo'n... Nou ja, het is een heel oud huis, uit 1500 ongeveer. Een heel breed huis, maar een hele hege stoep ervoor, maar een leuning, een ijzeren leuning. Heel leuk ergens. En bovenuit is gewoon al hier hoeken en gaten. Al die sleepkamers is al hier heel erg hoekig en dit is hier alweer helemaal rug. En de taal, nou ja, Fries, ik ben wel een echte Friesin. Maar ik kan even goed handels als Fries, want ik kan nog anders leren. Ik een manier of soms, zei zo'n manier. Toen kon ik al behoorlijk Engels praten. Tweede, het is wel zei een pond. En nou, vierde het is maar verevens. Maar dan hoop ik toch wel dat je bij bent. Nee, vierde is geen vallen in mijn skelen, heel Friesland net. Maar ja, 1000 minuten kan naar boven. Dat blijft altijd zijn. In het dorp spreken we Fries met elkaar. In de wat grotere dorpen en in de steden wordt het al gauw stadsfries. Dat is dan vooral voor die mensen die het Fries eigenlijk liever niet spreken en het Nederlands niet helemaal beheersen. En bij officiële gelegenheden wordt het dan al gauw Nederlands. En wanneer het gaat om zakelijke belangen, en dat is duidelijk zichtbaar, dan wordt het altijd Nederlands. Gezamenlijke belangen van de provincie worden hier besproken. Meer dan de helft van de statenleden gebruikt daarvoor het Fries. En zoals ze spreken, zo worden ze ook op schrift gesteld. Ik ben in de kruisgebouwen en de dorpen zijn net oergroeid. Ze zijn ja, de liedste nemen en dat is voor dus die dorpen een hele opgave. Maar in een gemeenteraad loop je grote kans dat je Friese betoog toch door de notulist wordt vertaald. En als Nederlands in de officiële stukken terechtkomt. Begroting krijgen van alle kleine kruisgebouwen die er binnen en we hebben wel jongen dat Ik maak ook heel vaak mee dat de mensen zich wat beter in het Nederlands voor willen doen. En dan proberen ze echt tegenover mij, misschien ook wel omdat er een beetje een afstand bestaat dat je een witte jas aan hebt uit Nederland komt. Dan zich echt goed voor willen doen in het Nederlands. En dan komt vaak ter sprake dat ik zeg, nou mevrouw, dan moet u het echt zo proberen. Ja, ik zal het bezoeken. Dat is dan eigenlijk een beetje het vertaalde Fries van, ik zal het beziekjen. Maar de mensen eindigen dan ook heel vaak met, zuster versteert wel Fries, maar ik wil Fries praten. Toen ik hier kwam solliciteren, waren een van de eerste vragen die ik aan de directrice stelde, is het ook een bezwaar dat ik helemaal geen Fries versta, ik spreek het niet, ik ken de taal niet. Oh nee, zei de directrice, dit is helemaal geen probleem. Ze zegt, ik ben zelf Friesin, ik spreek Fries. Maar hier de voertaal in het ziekenhuis is helemaal Hollands. En zegt, ik spreek zelf ook altijd Hollands tegen de patiënten en misschien alleen tegen de technische dienst is een paar woorden Fries. Ga je nog meer? Ik ga nog meer. Hij stapt als een stoperske wanne. Ja, op het jetplaat. Ja, hele mooie. Hij stapt als een stoterske wanne op een jetplaat. Wat is dat? Maar weet het? Een trotse haan, hè? Een trotse haan. Maar waarom is dat jetplaat er nou bij? Hij stapt op een jetplaat. Stel je me eens even voor wat een wanne docht op een jetplaat. Op een hete plaat. Een hete plaat. Oh. Nou, hij tript het. Heel beeldend. Het Fries is ontzettend beeldend. Altijd had je die dingen bij dat je zei, hé, wat is dat mooi. We zitten met 2 voeten in een hoors. Wat weer dat ik ben? Wat beschut dat? Ja, met 2 voeten in 1 laars. Dus, hoors? Op kous, ja. Dominee, ga jij ook een veer? Hij smiet hege egen. Hij had het vel over de egen. Ja, wat is dat? Hij had het vel over de egen. Nou, ik dacht dat hij een plank voor zijn kop heeft. Hij ziet het niet meer. Nee. Schelp. Hij slept. Hij slept. Hij had even het vel over de egen. Zie dus jongens, en hier zien we de trekker. En daar zit een motor in. Ja, wat is er logischer dan een tweetalige school? Je kunt een tweede taal pas goed leren als je je in je eerste taal goed hebt leren uitdrukken. Mijn dingen waar een motor in zit. Vliegtuig. Een vliegtuig. Raceauto. Nou maar meer. Raceauto. Een raceauto. Trein. Een trein.
Een bus? Een bus. Waar broeken ze die echt voor? Maar volgens mij die kan iets Duits lenen, maar dat kan maar goed in Nederland. Ja, ja. En de Duitsers die komen hier op vakantie. Ja. Zijn jullie wel eens met de bus weg geweest? Wij weer een enkele keer die Assen, daar werd maar de bus. Oh, weer in Assen? Ja. Assen, jongens, dat heet in het Nederlands Assen. Ja, en hier in de buurt is ook een stad die heet Ljouwert. Waar weet hoe die stad in het Nederlands heet? Leeuwarden. Leeuwarden. En zullen wij nou eens proberen om Nederlands te praten? Ja. Wat zou dat wijzen in het Nederlands? De kei stenen op een stal. Probeer het maar eens. De koeien staan op de stal. De koeien staan op de stal. Alicia. Wij hebben honden. Wij hebben honden. Wij hebben honden gehad. Keurig. Wij hebben honden gehad. Ja, prima. Oké. Jetske. Ja. Ik ga hier onder de telefoon mevrouw Wienstra uit Frensjer en die wil graag reageren op wat krek zijn is over de relaties binnen het gezin, binnen dat onderwijsonderwerp. Mevrouw Wienstra uit Frensjer. Ja, komt-ie, een fading oer de muziek, 5 seconden. Maak maar fading die druk. Dan hebben we nog een telefoon mevrouw Wienstra uit Frensjer, die graag heeft geschreven. Er zijn er nog alles mensen die denken dat je zo'n Fries programma eigenlijk moet zien als een taalbevorderende instantie. Hè? Dat je dus propaganda voor het Fries zou maken. En dat we ons bemoeien met cultuur en nog eens cultuur. Dat is niet zo, niets is minder waar. Wij bemoeien ons gewoon met de dingen die dagelijks in de provincie gebeuren. En we proberen via de communicatie mensen met elkaar in contact te brengen via ons radiostation hier. Dus informatie geven in Friesland aan mensen, zowel Friese als Nederlanders, is onze tweetalige functie, zou je kunnen zeggen. En dan meent jouw man dat jouw Safries meinend werden binnen en je liet het hem lezen. En hij heeft er beide plezier van. Toen je man groot genoegen, dus dan kan je niet meer onderuit komen. Nee. Dan moet je maar eens even in de kroon als er iets bij zit wat je man dus belangstelling van heeft. Dus mevrouw die had belangstelling voor het Fries boek van haar man. Ja. Bij de kopruimte in de roemte en de roemte van de mannacht van de brood. Toen dat lood namens, dat lood van de Almachtige, die kost een verheftig dreunende bloem. Toen dat lood kwam, die stem, die roept toen roemde mannig te geer. Ja, dit is natuurlijk een Friese preek. Morgen is het Pinkster en dat is een hoogtijdag. Zowel voor onze gemeente als voor een hele hoop andere mensen. Voor onze gemeente veel meer natuurlijk als een hoogtijdag dat de Heilige Geest is uitgestort en dat hij dus ook zich van de taal bedient. Want de taal van de Almachtige is niet de Friese taal, zoals u zo begrijpen. Nog de Hollandse taal, maar is de taal apart. Maar het is ook natuurlijk voor een hele hoop mensen die het water opzoeken een blijde dag dat het morgen mooi weer zal zijn. En sommige van die mensen komen natuurlijk ook in de kerk. En dan is het altijd een beetje moeilijk, zoals iemand ook tegen me zei deze week. Dominee, waarom preek je een Friesk? Dan komen ze een soort orenmeesje kerken. In de preek vinden de mensen toch wel dat God een Hollander is. En dat je dus op een deftige manier over hem moet praten, tenminste. Maar op huisbezoek ligt dat wel een klein beetje anders. Je praat gewoon in je eigen taal waarin je geboren bent. Toen dan dat lood kwam, beroemde mannig te geer en wat ondiend. Want in elk jedde hart in zijn eigen taal spreken. En je rekken boeten haar zelfs en verwonderen haar sissende sjoch. Jouwer, vrijen, 2, 1, 3. Vraag u dat. Hartstikke mooi. Misschien is het wel. Ja, dan heb je zelf trouwens. Jongens, zijn we klaar? 3, 3, 2, 1, ja! Fries voor de Friezen. Daar is iedereen het over eens.
Natuurlijk moet het Fries blijven, net als schoolwater. Maar wie doet er iets aan? Ja, daar is hij. Wat Friese jongens leven hard, dat binnen lezers. Jong en oud. B, BO, BOE, BOEK, BOEK. Die kastje maar goed. Ach, hé. Lees en veel. Lees en veel. B, BO, BOE, BOEK, BOEKE, BOEKEN. Boeken. Kom op het verhaal van je een boek in eigen taal. Lint u kwart lezen, Frieske boeken lezen. B, BO, BOE, BOEK, BOEKE, BOEKEN. U hebt het zo langzamerhand wel gemerkt, het Fries moet zichzelf maar zien te redden. Nou, dat zullen we dan doen ook. En dan maar zonder grote pier. Jullie zijn erheen gereisd om de Basken te laten merken dat jullie achter hun staan vanuit eigen problematiek. Klopt dat? Nou ja, en we zijn er met opzet expliciet als Friese heen gegaan om die link te leggen tussen het Friese probleem en het Baskische probleem. Maar je zou er natuurlijk ook als Nederlander heen kunnen gaan. Daar hoef je niet per se Fries voor te zijn om dat te kunnen begrijpen. Het is net zoiets als, laten we zeggen, nou ja, als dat er zaken scheef liggen in Vietnam of in Biafra of in Portugal, doet er niet toe. Dat is een stuk sociaal onrecht wat aangepleegd wordt. Die mensen worden daar onderdrukt. Maar dat is nou al ja wat die Basken daar aanbelangt. Maar wat ben je hem van doel om je te doen? Hoe wil je hem je nou actie vieren? Het is volgens logisch dat mensen die een taal praten, dat ze daar in les krijgen, dat ze die taal overal moeten, dat ze overal heen komen. Als straks op stations, overal in de restaurants, dat alles. Dat is gewoon, alleen nog de meesten weten het meer dat dat gewoon is. En door de eeuwen heen zijn wij erbij grootgebracht dat het Hollandsk de taal is. Het gaat dus net zozeer om de taal op zichzelf, het gaat dus om de meesten efter de taal. De taal op zichzelf is ik net vol. Ik bedoel, het Friesk is net mooi, de Fries is net best, de Friesland is net mooi. Dat is ik vaak. Gewoon om misverstaan even voor te helpen. Want, ja, want als je heel consequent dan trok in zo'n, dan kom je op een hele vreemde terrein, zoals nou ja, van uw taal is mooi, uw mensen bent beter of zo. En dan kom je dus op het duur in het strutje van Hitler te lonen of zo. Dat ben volstrekt fout argument. Het is gewoon, wij praten deze taal, dus broeken wij deze taal. Het is zo logisch, het is zo gewoon. Alleen ook de Friese taal, ja, daar kom je net aan eenmaal, hoor. Ik ook al ja. Spraakgebrek, tweetalige. Ei, chips. Wij denken Friesk. Dus hoeft het voor mij niet meer. Op de Friese lagere scholen bestaat er sinds 1972 een wet die verplicht Fries op het lesrooster zet. Nou kan een wet alleen natuurlijk geen taal levend houden. Dat kunnen alleen de mensen doen, als ze dat willen. Van de grote school weer terug naar het kleine thuis, elke dag toch weer een hele overgang. Ook al is er officieel wat Fries in de klas en komt er meer en meer Hollands de huiskamer binnen, neem de televisie. Maar het hoeft geen probleem te zijn, ook later niet, om ze allebei tot voertaal te hebben. De taal die je van thuis hebt meegekregen en de taal die je hebt geleerd. Fries en Nederlands, vanzelfsprekend. En daarmee ben we aan de eindkant van het nostalgisch weekend bij Omroep Friesland. Je mag een kijkje gaan in uw archief en we hopen dat je er een soort willen om beleven hebt. Wat is allemaal aan het dag.